have ignition and liftoff. Liftoff of Challenger and the Spacelab P1 mission. Jongens, we hebben geen reserve aarde. Ik heb het zelf gezien, er is maar eentje. En die realiteit die je dan voelt, nou, die zou ik graag aan iedereen willen laten voelen. Want ja, dan ga je anders met die aarde om. Een hele sterke herinnering is dat ik erachter kom dat Webbel in de encyclopedie staat. Dat ik echt zo zat van, what the f... Jezus. Samen met je puberteit leer je dat er nog eens bij. En Webbel had dat niet door. Dat niet? Dat, zeg maar, voor zo'n kind een factor is. Wubbo Ockels. He was the first Dutchman in space. But most importantly of all, he's a kite enthusiast. We zien hier een vlieger die energie maakt. En tijdens dat die vlieger omhoog gaat, ja, drijft hij eigenlijk een klos aan. En aan die klos zit een dynamo. Hij had dus in gedachten om daarmee in wezen de energie van een centrale op te wekken. Ik dacht toen, nou, ik zie het absoluut niet zitten. Hij was wel altijd op zoek naar erkenning. Ja. Erkenning te krijgen voor zijn idee, dat het zijn ideeën waren. En dat, ja, heeft hij ook wel eens gezegd, dat dat voor hem zijn voornaamste salaris was eigenlijk. Maar ja, als de uitvinding gedaan was, dan was voor Webbel de lol eraf. Hij maakte er geen bedrijf van. Dan ging hij weer door naar het volgende. Godsamme man, waar was jij? Dat de familie gewoon niet zo belangrijk is. Dat heeft hij ook toegegeven. Hij was veel meer betrokken bij al die studenten, al die projecten, al die... dan zijn familie.